Voorjaar 1992 breekt de oorlog uit in Oost-Bosnië. Servische doodseskaders plunderen, moorden en verkrachten. De beelden van de oorlog in Bosnië gaan 4 jaar lang de wereld over. Met als climax de val van Srebrenica, juli 1995. 7000 moslims worden gedood door Servische troepen. Het is de grootste genocide in Europa na de Tweede Wereldoorlog. Srebrenica staat in de publieke opinie als snel model voor de Bosnische oorlog. De moslims zijn de slachtoffers en de Serviërs de agressors. Er is geen aandacht voor de Servische burgers die slachtoffer zijn van moslimgeweld. De Servische Republiek in Bosnië pleitte onlangs bij het oorlogstribunaal voor het bekendmaken van alle verdachten van oorlogsmisdaden. Als het Servische volk ziet dat daarop ook moslims staan, zullen ze accepteren dat ook hun leiders moeten boeten. Een moslim die op de lijst zou staan is Nasser Oric, de commandant van het moslimleger in Srebrenica. Hij wordt verantwoordelijk gehouden voor het vermoorden van circa 1500 Servische burgers en het plunderen van ruim 100 Servische dorpen. Het is waarschijnlijk Nasser Oric geweest die Dutchbat-commandant Karremans tot zijn omstreden uitspraak heeft gebracht. Tevens hebben wij geleerd dat de partijen in Bosnië niet kunnen worden verdeeld in de good guys en de bad guys. Het oorlogstribunaal doet in het geheim onderzoek naar Nasser Oric, maar men loopt tegen een muur. Zelfs de politie is bang. Nee. Nee, sad ne. Kom garantuju život. Hoe verder men in de cirkel rond Oric doordringt, hoe stiller het wordt. Wat men van hem vindt, blijft tussen 4 muren. They couldn't break the wall of silence on the Bosnian side. Nobody from Srebrenica who was there really would want to collaborate. Toch vertellen moslims uit Srebrenica nu aan 2 vandaag hun verhaal. Over een vergeten oorlog, de jaren in de enclave en een warlord die Nasser Oric heet. Een oorlogsmisdadiger, een held of allebei. Srebrenica, een uitgestrekte gemeente in het achterland van Bosnië. 3/4 van de bevolking is moslim. In het boerendorpje Potocari, vlakbij Srebrenica, wordt in 1967 Nasser Oric geboren, zoon van een automonteur. Nasser wordt vernoemd naar de Egyptische president die op dat moment het boegbeeld is van de islamitische wereld. De Serviër Goran Spajic groeit met hem op. Kad se nikad nije došlo do nekog konflikta između nas i znali smo se da smo komšije tu, niti je bilo kad svađe neke ni tuče kao između nekih drugih, šta ja znam. Nasser gaat zonder opleiding het leger in en blinkt daaruit in vecht- en krachtsporten. Op zijn 20ste verlaat hij Bosnië en meldt zich aan bij een paramilitaire eenheid in Belgrado. Joegoslavië staat dan op de drempel van de oorlog. Slobodan Milosevic keert zich tegen de Albanese Kosovaren die autonomie willen. Nasser Oric meldt zich in 1989 vrijwillig aan om de opstandige Albanezen in Kosovo een lesje te leren. De moslim Oric krijgt als beloning een baan als bodyguard van Slobodan Milosevic. Emir Zuljagic kent hem van voor de oorlog. He had the courage, the guts, the abilities. I don't know if he shot well or, I think that he was not, even if he was recruited as a Milosevic's bodyguard, I don't think he was recruited as a Muslim or a Serb. I think he was recruited as a capable police officer. Dan wordt in Belgrado een lijk gevonden van een politieagent. Oric wordt van moord verdacht omdat hij een paar dagen daarvoor ruzie met hem had. De politie vaardigt een opsporingsbevel uit. Nasser Oric moet op de vlucht. De moslimpartij in Srebrenica biedt hulp en haalt hem terug naar zijn geboortedorp. Tot ongenoegen van de politiechef. On je sklon nekim prvim rabotama i nisam bio zadovoljan sa njegovim dolaskom. In 1991 besluit de moslimpartij in Srebrenica zich voor te bereiden op een oorlog. Ze laten Nasser Oric wapens de gemeente insmokkelen. Het partijbestuur in Sarajevo had de wapens besteld in Slovenië. Als dekmantel krijgt Nasser Oric een baan als politieagent. Hij smokkelt en verkoopt de wapens voor woekerprijzen en steekt de winst in eigen zak. De burgemeester van Srebrenica stelt een onderzoek in. Čuo sam od puno ljudi sa naše općine, od puno Bošnjaka da su skupo platili oružje. 1991. godine
Da bi tu znači vidio tačnu cijenu oružja, ja sam negdje u februaru, martu 1992. godine otišao u centralu SDA u Sarajevu i zatražio odgovor. Meni su tamo rekli odgovorni ljudi da je oružje koje je poslato za Srebrenicu kupljeno za 300 maraka i da znači, za iste pare se mora da proda. I to je znači, bio slučaj sa cijelom Bosnom i Hercegovinom. Na našoj općini se oružje prodavalo od 800 do 2500. Nasser Ulrich begint een fitnessstudio, maar een aantal volgelingen van hem komen voor bodybuilding. Uit deze groep vormt hij een leger. Ze jagen de bevolking schrik aan. Gestoken in camouflagekledij rijden ze in een jeep door de dorpen. In het bos oefenen Nasser Ulrich en zijn mannen in schieten en vechten. Soms blijven ze nachten weg. In een video vertelt hij over de dagen voor de oorlog. Ovdje smo mi dolazili spavali, mada smo imali svoje kuće, ali tu smo privikavali, baš kao da smo znali da će ovaj rat ovakav da bude. Wanneer de oorlog in april 1992 officieel uitbreekt, beginnen Serviërs de moslims systematisch te verdrijven uit Oost-Bosnië. In de dorpen rondom Srebrenica vinden gruwelijke praktijken plaats. Duizenden gaan op de vlucht naar Gorazde, Zepa en Srebrenica. Daar werpt Nasser Ulrich zich op als leider. Negde oko podne, oko 2 sata, negde oko 2 sata popodne je dijelio to naoružanje iz tih sanduka. To su uglavnom bile puške 48 i šta ja znam, ovo starije naoružanje koje je već bilo izbačeno iz upotrebe te vojske. Servische milities, zoals die van Arkan, rukken op richting Srebrenica. De moslimbevolking vlucht de stad uit en verschuilt zich in de bossen. Gewapende moslims formeren zich rond leiders als Nasser Ulrich en voeren vanuit de bossen een guerrillaoorlog. Op 8 mei 1992 delen ze een fatale slag uit. De Servische leider Goran Cekic uit Srebrenica wordt in een hinderlaag vermoord. Nasser eist de verantwoordelijkheid op. Hij vertelde dus dat, en ook werd dat bevestigd door zijn ondercommandant of door zijn staf, dat hij in de oorlog toen de plaatselijke Servische leider in een hinderlaag had laten lopen. Die locatie heeft hij ook aangegeven waar zich dat had afgespeeld, et cetera. En hoe op welke wijze hij dat gedaan had. De Serviërs in Srebrenica slaan op de vlucht en de tienduizenden moslims nemen de stad weer in. Dan wordt de 26-jarige Nasser Ulrich, mei 1992, door het volk tot commandant benoemd. Bij het aanstellen van een legerstaf passeert hij doelbewust gevestigde leiders. Suljo Hasanovic, een vooraanstaand moslim, ziet het met ledenogen aan. Prije svega nije dao blizu proći pismenim nekim ljudima koji su posjedovali ekog znanja. Sve je početio i odbacio po strani. Formirao je komandu 28. divizije od nesposobnih ljudi. Een invasie van vluchtelingen doet het inwonersaantal stijgen naar 80.000. En dat terwijl een hongersnood dreigt en Srebrenica volledig is geïsoleerd. Nasser mobiliseert in de lente van 1992 alle mannen die kunnen vechten. De legerleiding besluit om Servische dorpen aan te vallen. The bottom line is that they decided to fight as back as the Serbs. Sefer Hanilovic, dan generaal in het moslimleger, zegt dat Ulrich opdracht kreeg bezet gebied te bevrijden. Nasser Ulrich kao legalni komandant armije na tom prostoru imao je zadatak i obavezu da oslobađa teritoriju koja je okupirana strane Jugoslavenske narodne armije koja je došla iz Srbije i Crne Gore i paravojnih formacija koje su se nalazile u Bosni i Hercegovini. Tako da, iako je napadao, to mu je bio posao da ih napada, ne da ih miluje. People went into fights carrying all kinds of things, not only rifles, carrying axes. Begin mei start het offensief van de moslims uit Srebrenica. De 28e divisie onder leiding van Nasser Ulrich telt ongeveer 4000 soldaten. In nog een jaar tijd wordt een enorm gebied onder de voet gelopen. Van een kleine stad naar een territorium van 900 vierkante kilometer. Het is een vergeten oorlog geworden.
Op 12 juli 1992 wordt het Servische artillerienest Salazje aangevallen. Pure strategie. Dat geldt echter niet voor alle aanvallen, zoals die op het boerengehucht Bjelovac. Hadub Hukić was soldaat in het moslimleger. To je pored Drine jedno selo. I bilo je vreme, mislim, više, tako da je narod morao da ide, da to napada mjesta, da bi narod se preramio. Deze reden lijkt onwaarschijnlijk. 2 weken voor de aanval op Bjelovac had een VN-hulpconvoi Srebrenica bereikt. Nasser Orić zelf schrijft in zijn boek dat de aanval op Bjelovac een wraakactie was. Sulja Hasanović bevestigt dat er vaker uit wraak werd gedood. Te borbe koje smo vodili, ubili smo bez potrebe toliko ljudi, gdje je sigurno da je neko bio drugi koji je bio iole imao znanja nekog vojnog, tog strateškog, oficirskog, prije svega ne bi napadao neka područja koja nisu bila od strateškog značaja. Bjelovac, een klein dorp langs de Drina. De oorlog was haast voorbij gegaan aan het gehucht. Dan wordt het 14 december. Slavka Matic, onderwijzeres, getrouwd met Radivoje. 2 dochters, Gordana en Snetsana. Vozdenia Matic, boerin, getrouwd met Desimir en een Milan. Slavoljub Filipović, getrouwd met Mira, 2 kinderen. U 6 jutru bilo 15 do 6. Moj muž prvi usluv. Ja sam ustala odmah za njim i ušla u kuću da skuvam kafu. On je išao u štalu, naredio mali, došao i sjeo da popijemo kafu. Slavka gaat die ochtend vroeg naar haar werk. Dan klinken er schoten en ziet ze huizen in brand staan. Ze wil terug naar huis. Zasvela me jedna žena i kaže, kuće tamo, kaže, ozgo sve gori, svi izgiboše. Ja moram proći do moje kuće. Moji su ostali da spavaju. Oni su, rekao, ili su polatani živi, ili će ih popaliti u kući. Mi smo istrčali, naravno, da vidimo šta je. Kako su mi istrčali, preko onoj posudije to skaču, ima i pasote. Muž viče, meni biži, ja viče, njemu biži. On je ošao s otu stranu kući i odmah na vratima poginuo. A sve se sad odnije u tim kućama? A ovdje, pa prešli su ovamo do Drine jedan gdje. Pa ovdje su sve opalili naši, pa da. Preko Drine? Ne preko Drine, nego su došli do Drine, pa su ovaj dio naših sve opalili sada. Jo, pa znači ne mogu niđe ni dati. I tako on se razišli po cijelom polju i tukli. Ukolili sa sviju strana, ti nemaš niđe vamo da je skočiš udri. A ja sam tu bila i bila mi je muževa sestra i ona je ustala i ušla u kuću, oni su za njom ušli i ubili. Vozdenia, die zich verschuilt onder het dak van de stal, moet toekijken hoe moslims haar huis binnengaan om het vee te slachten en de goederen te stelen. Kad su sve, nema niđe niko, onda su ono opet osabijali u moje dvorište. Pokupili žito, pokupili traktore, dočerali na put. Što god kupe u traktor i vuku goru brdo od Hlasone. Vluchtende inwoners proberen de overkant van de Drina te bereiken. Gdje god ko poleto, on su pobili. Čanac išao negdje, bila je neka Vravica, sin je baš poginuo tada Čanac. Vravica Neveljković, Čisikirća, sin, ne znam koliko je bilo, ona je vjerovatno zna ko je još tu bio. I Čanac uhvatili niže Bjelovačke škole, uhvatili su ga nije mrtvije i ne znam još koliko je bilo ranjeni, ali niko nije više bio sposoban da. I ona je bila ranjena svi. Taj Čanac baš je komandovao iz šume, nemoj da pustite ni slučajno da. Ko je komandovao? Nasir je vodio čitav napad. On su drugi dan došli,
kažu da je Efe dozvolio kao Nasser nije stio da puca, da se pokupi ovi mrtvi. Kad su išli da kupe, nije pucao. I pokupili pun kamion. I dole, 109 sanduka. Vidjela sam Snežanu pored stepenica mrtvu. Muž mi je tamo pod jabukom. Nisam mogla da nađem Gordanu. Šta je sa njom? Ja sam mislila da su nju odveli živu. Ona ti je u kupatilu nad šoljom sjela i ovako stavila ruke nad onaj lavabo i tu je mrtvo sam tu našla i kazala sam hvala Bogu kad je poginula, kad su je ubili, kad je nisu odveli živu. Voor Zdenia's enige zoon komt die dag in de bossen om het leven. Slaver Joeps vrouw en 2 kinderen worden gevangen genomen. Ze worden later in een vrachtauto vol lijken gestopt en geruild tegen moslimgevangenen. Bjelovac is na de aanval van Orić's leger een dorp van weduwen geworden. Sve ono što se događalo u enklavi Srebrenica, kad je u pitanju funkcioniranje vojske, odnosno armije Republike Bosne i Hercegovine, dakle, svakako se može smatrati Naser Orić odgovornim, jer on je bio komandant koji je imao punu podršku i Generalštaba iz Sarajeva i komandant drugog korpusa iz Tuzle. Wanneer moslims begin 1993, uitgerekend op de Servische kerstdag, opnieuw dorpen aanvallen, besluiten de Serviërs met een reactie te komen. Generaal Ratko Mladic met 4 divisies krijgt opdracht met een tegenoffensief te beginnen. Hij jaagt Orić's troepen terug tot in Srebrenica. Het is 1994, 2 jaar later. Srebrenica is omsingeld door Servische troepen. Toch hoeven de moslims in de enclave niet bang te zijn. De VN heeft Srebrenica tot veilig gebied uitgeroepen. Nederlandse blauwhelmen moeten de enclave beschermen. Alle moslimstrijders moeten hun wapens inleveren. Wie denkt dat commandant Naser Orić daarmee ontroond is, heeft het mis. Orić blijft de machtigste man van Srebrenica. En van de Nederlanders moet hij niets hebben. He didn't trust Dutchbed. And I don't think that Dutchbed trusted him either. De situatie in de enclave loopt uit de hand. Er is hongersnood en humanitaire konvooien worden nauwelijks toegelaten. Net een rugbyspel, joh. Daarna zou Naser Orić, de leider van de stad, corrupt zijn. Veliki dio humanitarne pomoći je se nalazio na pijacama, tržnicama i prodavan je. Ali iza toga je stajao velikim dijelom i gospodin Naser Orić. Het was zeker zo, wat ik al zei, dat de militaire organisatie een dikke vinger in de pap had bij het verdelen van de humanitaire goederen. En natuurlijk zagen we ook dat Orić er goed bijliep, dat zijn mensen er goed bijliepen, dat die beter gekleed waren. En ook dat Naser Orić zich wel eens verplaatste in een Mercedes 190. Being able to go to the humanitarian aid warehouse and say, I need, let's say, 50 kilos of flour and 25 kilos of sugar for my horse. Would you please take it to my car? Er gaat meer mis. Ondanks strenge richtlijnen blijven Naser Orić en zijn strijders de gedemilitariseerde zone negeren. Servische militairen rond de enclave denken dat ze door Nederlandse observatieposten onder vuur worden genomen en schieten terug. Maar het zijn moslimstrijders die de vijand uitlokken. Wat gebeurde dan? Er werd er geschoten door de moslims door heel dicht tegen onze OP's aan te zitten. En op die manier werd er natuurlijk vuur uitgelokt en lagen onze OP's onder vuur. Ook zouden moslimstrijders aanvallen doen op Servische dorpen buiten de enclave. Mislim, ne branim ja Nasera ovdje. Dosta ljudi je napuštalo enklavu u grupama, bili su naoružani. Dutchbed faalde in het ontwapenen van de moslims in Srebrenica.
en Serviërs werpen dat nog steeds op als verdediging voor hun aanval op Srebrenica. Hebben ze een punt? Ja, als het gaat om het feit of er zich nog wapens in de enclave bevonden, dan moeten we dat gewoon beamen. Kunt u zich voorstellen dat de Servische militairen buiten enclave dat als aanleiding zagen om harder te gaan optreden? Ja. Hebben ze een punt? Ja, als het gaat om het feit of er zich nog wapens in de enclave bevonden, dan moeten we dat gewoon beamen. Kunt u zich voorstellen dat de Servische militairen buiten enclave dat als aanleiding zagen om harder te gaan optreden? Ja. Dan 3 maanden voor de val vertrekt Orić plotseling uit Srebrenica, zijn volk achterlatend. Juli 1995 nemen de Serviërs de enclave in. Dutchbat kijkt toe. De beelden gaan de wereld over. Naar schattingen van het Rode Kruis zijn 7000 moslimmannen met voorbedachte raden gedood door Servische troepen onder leiding van Ratko Mladic. Nasser Orić woont momenteel in Tuzla en geeft zich uit voor zakenman. Regelmatig wordt zijn naam in verband gebracht met de criminele wereld. Hoewel het oorlogstribunaal in Den Haag nog steeds onderzoek doet naar Nasser Orić, blijft een aanklacht uit. Orić zelf in een interview met een Britse filmmaker zegt geen last van zijn geweten te hebben. Radimo što smo se borili. Znači morali smo, nismo imali izbora. Bili smo u jednom velikom okruženju i mi nismo imali izbora ništa drugo nego da se bavimo. Morali smo se baviti svim mogućim raspoloženim sredstvima. Znači i poštujući i ne poštujući Ženevsku konvenciju i srpska strana i muslimanska. April 1995. Vlak voor de val van de enclave Srebrenica vertrekt de moslimlegerleiding naar veilig gebied. Het volk en leger achterlatend. Commandant Nasser Orić neemt 20 van zijn beste officieren mee. Niemand weet waarom de leider van de enclave vertrok, juist toen de situatie zo dreigend was. Een groot mysterie. Maar een duister vermoeden doet de ronde. Ja smatra da je Nasser prije oznao preko nekih sredstava informisanja da će Srebrenica mora da se preda u ruke Srba. Eindelijk was het zover, vanmiddag in New York. 4 jaar en 96 dagen na de val van de enclave Srebrenica presenteren de Verenigde Naties de resultaten van een groot internationaal onderzoek naar wat er misging die zomer. The tragedy of Srebrenica will haunt our history forever. De Nederlandse politiek kan opgelucht ademhalen, want Kofi Annan, secretaris van de Verenigde Naties, spaart Dutchbat in het VN-rapport. Doordat iedereen kijkt naar de rol van de Nederlandse blauwhelmen, blijft een korte maar mistige paragraaf over mogelijke ruilhandel met Srebrenica onopgemerkt. Niemand vraagt zich af waarom de VN in een officieel onderzoek zoveel gewicht toekent aan een complottheorie. De Verenigde Naties sluiten niet uit dat er toch gebiedenruil heeft plaatsgevonden tussen Serviërs en moslims. Met als consequentie dat Srebrenica domweg moest vallen. Alleen een paar hooggeplaatste moslims en een handjevol overlevenden van Srebrenica begrijpen hoe belangrijk de paragraaf is. 2 Vandaag sprak met ingewijden en onthult nieuwe feiten. Hoewel Srebrenica maar een stip op de kaart is, heeft het vanaf het begin van de oorlog een belangrijke rol gespeeld. Na een jaar van gevechten tussen moslims en Bosnische Serviërs krijgt de Servische generaal Ratko Mladic begin 1993 opdracht de enclave in te nemen. De opmars van zijn 4 divisies wordt een halt toegeroepen wanneer de Franse generaal Philippe Morillon april 1993 op eigen gezag de enclave Srebrenica tot veilig gebied uitroept. You are now under the protection of the UN forces. Het moslimeilandje dat midden in een Servisch gebied ligt, wordt vanaf dat moment beschermd door VN-militairen. Mladic en zijn troepen omsingelen de enclave. Juli 1993 lijkt er beweging te komen in het vredesproces in Bosnië.
Op voorstel van VN-bemiddelaars gaan de 3 strijdende partijen een principeakkoord aan over een driedeling van Bosnië. Zowel de Kroaten, moslims als Serviërs krijgen een eigen gebied. De vrede lijkt dichtbij. Now we are making the map. Maar bij het indelen van de gebieden loopt men vast op Sarajevo en op de moslim-enclaves Srebrenica, Zepa en Gorazde. De Serviërs komen dan in het geheim met een oplossing, gebiedenruil. Sefer Halilović is dan bevelhebber van het moslimleger en onderhoudt nauwe contacten met president Izetbegović. Postoji još dosta indicija koji govore da je, kako vi kažete, srpska strana, odnosno pobunjeničke jedinice SDS-a i agresorske jedinice Jugoslavenske narodne armije preko političkog vodstva SDS-a, prije svega mislim na Karadžića i Krajišnika, da su vodili razgovore sa političkim vodstvom na čijem je čelu Izetbegović o zamjeni teritorija. De Serviërs zouden bereid zijn een aantal buitenwijken van Sarajevo af te staan in ruil voor de moslim-enclaves Srebrenica, Zepa en Gorazde. We will give up some territory that makes Bosnian Muslim state viable. We have to sacrifice, but we also have to protect our own interests. De gebiedenruil is theoretisch gezien geen slecht voorstel. Wanneer de moslims de buitenwijken van het belegerde Sarajevo krijgen, ontstaat er een corridor naar het moslimgebied. De omsingeling van Sarajevo duurt dan al 2 jaar. De constante beschietingen van Servische sluipschutters kosten vele burgers het leven en er komt nauwelijks voedsel de stad in. Het geheime voorstel wordt door de moslims in overweging genomen. Ondertussen gaan de vredesbesprekingen verder. Begin september 1993 bezoekt de moslimleider Alija Izetbegović de Amerikaanse president Bill Clinton. We are now hard working for the peace, to make a peace, to reach an agreement about peaceful solution in Bosnia and Herzegovina. But one point is very important. It's a problem of guarantee for the agreement. We will ask, we will request from the President Clinton that the United States participate in these guarantees. Of course, within NATO forces and so on. 3 weken later zal het Bosnische parlement bijeenkomen in het Holiday Inn Hotel te Sarajevo. Er zal worden vergaderd over de driedeling van Bosnië. De parlementszitting wordt als aanleiding gebruikt om een delegatie uit Srebrenica uit te nodigen en ze in de wandelgangen te informeren over het voorstel om de moslim-enclaves op te geven voor een vrij Sarajevo. 9 vooraanstaande moslims uit Srebrenica krijgen een uitnodiging om naar Sarajevo te komen. Onder wie politiechef Hagija Mehović, ondercommandant Suljo Hasanović en commandant Nasser Orić. Ze moeten over vijandig gebied vliegen. Mehović is bang. Bilo je na početku govora da ćemo se spustiti na Han Pjesak ili Romaniju gore. Danas pregledaju, pa što smo mi odbili i onda su Srbi prihvatili da se i ne spušta nigdje helikopter. Opmerkelijk genoeg werken de Serviërs mee. De moslimdelegatie wordt met een VN-helikopter naar Sarajevo gebracht. VN-panzervoertuigen vervoeren de delegatie naar het Holiday Inn Hotel. Daar worden ze in een hotelkamer apart genomen. Het is in de pauze van de parlementszitting. Naast president Izetbegović zijn er geen getuigen. Prvo je pitanje zašto je došao Nasser Orić, a Nasser je bio prvi na spisku da u toj delegaciji ide. On je iz nekih svojih razloga i htio da idu koji ni dan danas meni nisu poznati. Waarom commandant Orić niet deelnam aan het bezoek in Sarajevo is onduidelijk. Volgens zijn sympathisanten was hij bang dat de uitnodiging een list was van de Serviërs om de leiding in de enclave te vermoorden. In het afgelopen jaar hadden zijn strijders uit Srebrenica veel Servische dorpen geplunderd en burgers gedood. Andere bronnen spreken dat Orić al op de hoogte was van het voorstel. Het onderwerp Nasser Orić wordt niet lang besproken. Volgens Hagija Mehović refereert Izetbegović vervolgens aan het gesprek dat hij had met de Amerikaanse president Bill Clinton. Tada nam je Alija rekao da mu je Clinton nudi da uđu
četnici u Srebrenicu, da izvrše pokolj 5000 muslimana i da će biti vojna intervencija. Pitao nas je šta mi mislimo o tome. Mi smo to odbili, jer smo smatrali da je to nešto nenormalno, da mi to ne možemo odvojiti 5000 ljudi na klanje. Dat de Amerikaanse president zou hebben geopperd dat Servische troepen Srebrenica invallen en daarbij een massaslachting aanrichten om zodoende een militaire interventie te rechtvaardigen, lijkt te absurd voor woorden. Maar uit het VN-onderzoek blijkt dat Hakia's woorden niet zomaar uit de lucht komen vallen. VN-rapport. Some surviving members of the Srebrenica delegation have stated that President Izetbegovic also told them that he had learned that a NATO intervention in Bosnia and Herzegovina was possible, but could only occur if the Serbs were to break into Srebrenica. President Izetbegovic, die gehoord is door onderzoekers van de VN, ontkent dergelijke uitspraken te hebben gedaan. Wel geeft hij toe naar een mening te hebben gevraagd over de gebiedenruil. Nakon toga je bio razgovor o ponudi zamjene Srebrenice i Vogošće, što smo isto mi odbili. A u nastavku pregovora će tražiti prvo, da se ponuđene mape koriguju tako da se Bosanskoj Republici priključe teritorija uz Drinu nastanjene muslimanskim stanovništvom. De delegatie krijgt geheimhouding opgelegd en het voorstel lijkt verworpen. Maar uit de daaropvolgende gebeurtenissen en verklaringen blijkt dat de gebiedenruil niet van tafel is en zeker niet uit de gedachten van de moslimregering. I bio je dogovor da ćemo sutradan se naći ponovo na sastanku, ali poslije tog našeg sastanka sa gospodinom Izetbegovićem nastalo je kupovanje ljudi, odvođenje na razne strane, mene je jedni, drugi su drugi. Ošli su neki ljudi prepoznati i koji su nam davali neke prijedloge. Ja sam te ljude vidio tada i ikad više te ljude nisam vidio. Pitali su nas pojedinačno ili ovako, ako sjedimo za stolom nas, ne znam, bio je Eholjić baš i ja, pitali su šta mislite o zamjeni Srebrenice, Vogošća, ne znam, Žepa, Ilijaš. U slučaju ne prihvatim ja pa zamjenu, vjerojatno prijeti mi opasnost o likvidaciji, ja sam riješio da se vratim ponovo u Srebrenicu i ja sam se vratio sa delegacijom. Generaal Halilovic was op de hoogte van het gesprek tussen Izetbegovic en de delegatie. En volgens hem heeft de president ook buiten de delegatie om nog met vertegenwoordigers van Srebrenica gesproken. Bio sam prisutan kada mi je Izetbegović nudio zamjenu Srebrenice i Žepe za predgrađa Sarajeva, Vogošća, Ilijaša i dijelove Liče. Oni su to tada energično odbili. Nog geen half jaar nadat de VN Srebrenica uitroept tot beschermd gebied, is het de moslimregering zelf die het voortbestaan van Srebrenica ter discussie stelt. Volgens Hasanović was men al veel verder dan een discussie. Da li je 1993. godine Sarajevo žrtvovalo Srebrenicu? Možete ukratko reći? Ja mislim da. Uit al deze feiten komt naar voren dat het behoud van Srebrenica voor de moslimregering niet van groot belang was. Omdat wij in Den Haag heel goed weten dat jullie hier in een moeilijke positie zitten en de hete kolen uit het vuur halen en heel belangrijk zijn eigenlijk voor de toekomst van de mensen in deze enclave. Ik kan me ook niet voorstellen dat onze Nederlandse regering er toen van op de hoogte was. Dat die gesprekken zich toen al hebben afgespeeld. Dat kan ik me haast niet voorstellen. Je ziet ontzettend veel mensen, zowel bewoners als vluchtelingen, die eigenlijk zitten te wachten op een toekomst die zij niet kennen. In een
toch duidelijk beseft dat ze ontzettend afhankelijk zijn ook van ons hier, omdat Dutchbed voor hen een levensverzekering is. Omdat Dutchbed voor hen een levensverzekering is. Het is zeker zo dat dan de situatie ook voor de Nederlandse regering anders had gelegen. Dat geloof ik echt. En dan had u misschien helemaal niet gegaan. Dan waren wij niet gestuurd. To sam čuo sigurno od Nasara da su njih dvojica tu noć skupa spavali u sebi. To ti nastaviš? Ja sam mi to rekao lično. Rus je poslao, ne znam baš sad tačan broj, oko 20 oficira poznati ratnjaka koji su prošli najveće borbe, koji su imali povjerenje u tu vojsku i u taj narod, koji su mogli sa sebom povesti najmanje posto, čak više ljudi u kolu smrt. On je ih poslao na školovanje. Rekao da se on vrati ubrzo. Da se počuje kao da se nešto vidi, da se riješi za tu našu enklavu, za tu Srebrenicu. Je li to njegova najveća tajna? Pa vjerovatno, njegova jalina. Hij was zo'n krachtdadig leider. Degene die echt zijn brigades aanstuurde. Dat op het moment dat zo'n krachtdadig leider voor de moslims dan wegvalt, ja, dan is de chaos natuurlijk snel compleet. Want men mist gewoon het sturend element. I narod je počela da hvata panika, pogotovo ove žene, djecu, starije, jer oni su nejači i ne mogu, a i ono malo vojske što je bilo i njih je počeo hvatati panika jer vidi da je ostalo bez nekog rukovodstva, da smo ostavljeni kao na cjedilu, ispalo je tako. Nakon toga počelo se i oko Srebrenice da se dovlače neke vojne formacije, da dolazi od strane Srba i da se grupišu. To je na naređenoj Sarajeva, tobože da bi se to malo rasteretila, ta ratišta ovamo po Bosni. Ja sam se suprotstavio tome na skupštini, da to nije smjelo da se radi
iz razloga što ćemo navući sebi probleme. That village, it was very, very unimportant. Still, the order was given, and the guys in Srebrenica followed the order. Why? For goodness sakes. That it legitimized an attack on an enclave that had no chances of defending itself. I danas kažem, cijenim ja Dudakovića i 5. korpus, ali za 3 dana uzeti 5 gradova, gdje je bio Prijebolan. Ratovo sam ja i znam ja šta je rat. Sigurno je Koražde imalo našu sudbinu istu, ali su samo Srbi pobili puno više nego što je bilo to planirano, a i Koražde bi imalo sudbinu Srebrenici. Međunarodnoj zajednici trebao jedan genocid da bi zaustavila rat u Bosni. Da li Nasser zna tajnu Srebrenice? Sigurno. Mi smo bili samo igrači u ovoj utakmici, a rukovodioci te utakmice vjerovatno znaju šta su postigli, šta nisu postigli tokom ovog rata.